De stichting Zeeuwse Wensambulance heeft een nieuwe ambulance. Het nieuwe exemplaar is 4 jaar oud en is ter vervanging van de oude ambulance die inmiddels in Oekraïne staat. Maar die was bijna 12 jaar oud en die kregen toch behoorlijk wat onkosten aan. Dus we moesten wat en toen zijn we deze tegengekomen. De aankoop draagt natuurlijk veel kosten met zich mee. En dus werd een aanvraag gedaan bij Europa Run. Met succes, want er werd gesponsord en zo kon de nieuwe ambulance wensen gaan vervullen. En dat met nog meer comfort voor zowel patiënt als vrijwilliger. Nou, onder andere luchtvering heeft hij. Hij is gewoon veel comfortabeler. Een elektrische brancard, zodat onze mensen eigenlijk ook niet meer hoeven te tillen. Het matras op de brancard is gewoon veel comfortabeler dan bij die vorige. En dan, het is nog steeds een brancard natuurlijk en het ligt niet zo lekker als je in je bed ligt. Dat is, De Zeeuwse Wensambulance laat wensen van vaak terminale mensen uitkomen. De een die wil naar de Efteling, de ander die wil, noem het maar op. Je kunt het zo gek niet bedenken of we doen het, een voetbalstadion, naar een concert. Of het bezoeken van je zwager, want dat was de wens van Eugène Vassaert. Een hele verademing, dat om eens een keer eruit te breken en dat deze een gelegenheid is om daar werk van te maken. Hij is ziek, maar nog wel in staat met de wensambulance mee te gaan. Zijn zwager is woonachtig in Oosthout en is ook ziek. Elkaar opzoeken is daarom erg lastig. Omdat Eugène eigenlijk niet terminaal ziek is, werd het verzoek in eerste instantie afgewezen. Werkt toch wel emotioneel van, ja. Goed, de reden van het bezoek is dat die persoon, onze schoonbroer, dus niet in staat is om met de wensambulance mee te gaan. Dus ik dacht, nou dan draaien we het om. Uiteindelijk is dat toch gehonoreerd, dus dat is echt de enige manier waarop dit kan. Zoals Bram al zei, moet de nieuwe ambulance ook voor meer comfort gaan zorgen. En dat was er voor Eugène en zijn vrouw Tini. Ik viel er wel heel veel mee. Dat ging goed. Het zit niet zo comfortabel als in een gewone auto, moet ik zeggen. Maar nee, was prima. Ja, en hij genoot van het verkeer achteruit, het verkeer vooruit. Hij heeft alles gevolgd. Dus, Ik zeg, had wel een soort eerste rangs positie. Hij kon alles goed volgen. Hij kon alles zien, dus hij kon precies zien. Je moet van de gelegenheid gebruik maken. Ja. Iedereen die zich inzet voor de wensambulance doet dat vrijwillig. Maar daar krijg je volgens Bram wel heel veel voor terug. De dankbaarheid en de glimlach van de mensen eigenlijk die of het ondergaan. Als je ziet hoe of ze dan terug thuiskomen, dan glunderen ze. En het is een herinnering voor de patiënt op zich, maar ook eigenlijk voor de nabestaanden die daarna achterblijven. En of het voor meneer Vassaert ook allemaal naar wens was? Ja, zeker. Meer dan. Ja, zeker. Ja. Zeker naar wens.